virus wat nog gewogen moet worden. Animal Welfare Alliance Aruba está bezig haciendo esterilização de diferentes puxi que está em área de Kia. Agora nós conversar com diferentes voluntários que estão fazendo o trabalho riba dia domingo. Nós trap puxi nang biaki kinang e só conecta bem kinang depois nang também tá enang para operar e pone nós ainda. Tem nang tem geworden adoptar. Se tem gente que quer adoptar puxi de kinang, feel free. Para bem ding 2 dias para kisbo puxi e para vai cascune. Per resto nós também só com nang nota 30 difícil kinang mas, per nang tahay lugar una nang komen e bebe out. Wat we doen is we opereren eigenlijk vanaf ongeveer 1,2 kilo. Wat we doen is alle katten die te klein zijn om te opereren, die worden door de stichtingen die zijn aangesloten bij AWA opgenomen. En we zullen misschien ook een paar moederpoesen vinden met kittens en die zullen we ook opnemen. Alles wat oud genoeg is om te opereren en te chippen, dat doen we. En die zijn daarna ter adoptie. Dus dan zijn we er zeker van dat als de katten naar een nieuw huisje gaan, dat ze zich niet daar ook per ongeluk nog weer voort kunnen planten. En zo is het een project met dierenwelzijn bovenaan. En dat is voor Aruba denk ik nieuw. O trabalho assim aqui está requerido de hobby voluntário como também diferente logística sutras. Een mobiele kliniek opgezet. De tent waarin we nu staan is voor een paar dagen gedoneerd door de marine. Is voor ons opgezet en als je hier achter ons kijkt zie je dat we eigenlijk een dierenkliniek, dierenartsen zijn aan het opereren. En als je verder naar achteren kijkt zie je alle katten die getrapt zijn in de prison die hier nu staan. Wij hebben rechts van mij is Angela. Zij is een dierenarts uit UK. Zij was hier op vakantie. Zij komt hier wel eens vaker bij ons opereren. Maar die is ook vandaag gaan helpen. Aan de linkerkant hebben we Kylie. En zij komt uit Amerika. Zij is ook al vaker bij AWA geweest. En het hele team wat we nog meer zien. Je zien ze aan het preppen hier. Die komen ook allemaal uit Amerika. Dus gezamenlijk maken we dit tot een succes. De andere volunteers zijn eigenlijk de vaste volunteers van AWA. Die zijn allemaal meegekomen uit de kliniek om hier de katten te trappen, te registreren en klaar te maken voor operatie. Hobby puxi de arequim. Nossa catch 80 en nossa wak 10, pero agora nós também na lugar novo, nós também tem mais puxi. Dus nós 20, 30 minutos. Quem está cuida puxi na aqui que van, então gewoon cana los. Prisioneiro. Ja, da wak nang tatira tu ko sa bau e puxi ta come e ting di nang kuting puxi de riba nang ding nang cel. E nang ta doen nang tu soorten di comida. Ta sei nang ta moest een tiki na werk. Dat is een puxi echt die meste di comida di puxi. Sino ku arroz e pang en nang ta bira sina. Nang nota moest bom. Per at least nang nota bij hanje baby's mas. Esterilização é importante. Am te keren zei ta unico maniera para nos salva nos problemen. Spay en noeder. Cacho. Puxi. Ik denk dat we nu op dit moment iets van 25 tot 30 mensen rond hebben lopen. Tot hoe laat zullen jullie? Vandaag opereren we tot 2 uur. Dan zullen de dieren daarna nog tot 2 uur, 3 uur uitslapen. Dus tot een uurtje of 4 zijn we hier bezig. Dan gaat iedereen rustig slapen. En dan morgenochtend vroeg gaan we weer door. Vanmiddag wordt er nog wel getrapt. Om zeg maar weer nieuwe katten voor morgen te krijgen. Jullie zijn dankbaar natuurlijk aan andere mensen die hebben meegeholpen. Oh ja, natuurlijk. Wij, zonder volunteers, ik ben ook volunteer, we zijn allemaal volunteers. Elke stichting is zijn ook volunteers. Dus we zijn heel erg dankbaar dat wij hulp krijgen van de volunteers. Anders kunnen we dit niet doen. En we hebben ook steeds meer volunteers nodig. En het is een heel mooi project, omdat we juist kijken naar... wat je ziet is dat er binnen zo'n afgeschermde omgeving als een prison heel veel voortplanting is. Een kat kan enorm veel, die hebben 4 liters per jaar. Dus die kunnen enorm veel kittens voortbrengen. Dus daarom is het ook heel erg belangrijk dat we dit doen. Dus ons project is aan enerzijds de prison helpen. Aan de andere kant willen we ook graag laten zien aan Aruba dat educatie, steriliseer je dieren, de katten en de honden zo belangrijk is om niet meer dieren op het eiland te krijgen. Ik denk al bijna een jaar geleden zijn wij in contact getreden met Twijmen van de Biezen van Mentino. Omdat er een hulpverzoek is gekomen uit de Kia. Dat is al meerdere jaren is er al een hulpverzoek geweest, maar is nooit echt iets mee gedaan. En omdat wij met AWA
weten we gewoon dat wij in staat zijn om veel katten te opereren in een korte tijd. Hebben we besloten om er een gezamenlijk project van te maken. Dus de Kia, Mintino en alle volontaires van AWA, die eigenlijk bestaan uit volontaires van meerdere stichtingen, zijn zo samengekomen om te kijken of we op een diervriendelijke manier kunnen zoeken naar een oplossing voor het kattenprobleem in de Kia. Want hoe het eigenlijk werkt, katten vermenigvuldigen zich heel snel. Een kitten kan vanaf 4 maanden ook al baby's krijgen. Dus het is gewoon heel belangrijk om de groep die hier in de Kia is, om die te opereren. En wat we daarbij willen doen is de sociale katten, dat zullen voornamelijk de jongere katten zijn, gaan we de Kia helpen om ze uit te adopteren. En via de social media kunnen jullie vanaf vanmiddag krijgen jullie updates over hoe je hier bij de Kia kunt komen om een prison cat te adopteren. En de adoptie is gratis, maar we zijn dus vooral op zoek naar goede families, dus echte catlovers, die een kat die hier in de gevangenis heeft geleefd een goed huisje te geven. Voor die Santo di Patia met Marco Espinosa para 24horas.com. Nos está promê de notícia.